We gaan door tot we bij de Z zijn en dan misschien nog een ronde. Een liedje met de letter L werd voor de Lel in 2007 geschreven door Bronja. Ze is helaas overleden. Bronja had met een aantal gasten van de bar een cd'tje opgenomen voor het 10-jarig jubileum. Ik heb er wat beelden aan toegevoegd van het galafeest in Lopera aan het Rembrandtplein. Oude herinneringen herleven en daarmee heimwee naar de tijd van toen. Hoewel dat nog niet zo heel lang geleden is. Een lach en een traan, zo is het altijd gegaan. En op naar morgen of overmorgen voor de letter M van yummy, lekkere De lellebel, daar kan je wat beleven. De lellebel, geen mens laat daar een traan. De lellebel, ik wens je een heel lang leven. De lellebel, viert 10-jarig bestaan. Toen Desireetje werd geboren, ja, ze was een hele mooie roze blonde griet. Niet te geloven, ze zong een lied. De vroedvrouw zei, die is niet te genezen. Die zingt maar door, daar komt geen einde aan. Vele jaren later trok ze aan de bel. En dat was in haar eigen zaak genaamd de Lellebel. Daar komen mooie meiden met een zware stem. En homo's en een potten, want een haar is daar een eind. De lellebel, daar kan je wat beleven. De lellebel, geen mens laat daar een traan. De lellebel, ik wens je een heel lang leven. De lellebel, 14-jarig bestaan. Achter de bar staan koninginnen, ja, hoe kun je het verzinnen? Het lijkt een vorstenhuis. In dat paleisje voel jij je thuis. En als je daar een biertje hebt gedronken, kan je het woel te leven best weer aan. En lieve mensen, wat ik nu ga staan te wensen, wens dat nu toch ook maar met me mee. Nog vele jaren met Desiree. Want zonder Lel, nee, kunnen wij niet leven. Dus maak ons blij, nog 10 jaren erbij. Zo, het is maandag 24 januari en ik heb net op mijn telefoon een cursus CV maken gevolgd van de sociale dienst. Nu dus even weer tijd om het alfabet voor te zetten. We zijn gebleven bij de letter M. Ik heb uit heel veel filmpjes die ik verzameld heb een opname uit Lellebel the Musical, die in 2017 met het 20-jarig jubileum van Café Lellebel in het Polanentheater werd opgevoerd. Het liedje Meiden van de Travestietenshow werd door de kast in witte badjassen opgevoerd na de massagescène. Daarna kwam de pauze. Leuk was dat we de strandballen in het publiek mochten gooien. Met dank aan Tim de Zwart, die door zijn regie er een prachtige musical van maakte. Nog steeds trots op alle spelers en mensen achter de schermen. Jullie hebben het allemaal fantastisch neergezet. Het was een jubileum waardig. PS, ik heb Joost en Bastiaan niet kunnen taggen. Ik kan ze op Facebook niet meer vinden.
zo graag eens willen weten of ze nog bestaan. Zijn ze ons vergeten, hoe zou het met ze gaan? Zou zo graag eens willen weten, gaat het zus of zo met de meiden van de Travestiete Show? De meiden van de Travestiete Show. Met de hele zooi op stap naar de Efteling. Efteling, jurk en op de hak naar de Efteling. Efteling, met Esther en met Sophie, met Leslie en met Toetie. We handel voor 10 met Laura en Christine. In het Sprookjespark raakten we verdwaald. Ik zou zo graag eens willen weten of ze nog bestaan. Zijn ze ons vergeten, hoe zou het met ze gaan? Zou zo graag eens willen weten, gaat het zus of zo met de meiden van de Travestiete Show? De meiden van de Travestiete Show. Met een busje naar het strand voor het volleybal. Volleybal, Met veel turen en met kant naar het volleybal. volleybal. Charlie en Betty Boeps, kortom je vreemde koets. Je won nooit maar deed mee en de landen vaak in zee. Je bruik dreef met de golven mee. Ik zou zo graag eens willen weten of ze nog bestaan. Zijn ze ons vergeten, hoe zou het met ze gaan? Ik zou zo graag eens willen weten, gaat het zus of zo met de meiden van de Tra. Met de meiden van de Tra. Met de meiden van de Travestiete Show. Het is vandaag woensdag 26 januari 2022. Ik heb om 9:30 een cursus CV maken van project Switch van de sociale dienst. Ondertussen loopt er een jonge man rond van de thuiszorg die mijn huis onder handen neemt. En daarna ga ik naar de dagbesteding in de Oude Raai. Daar kan ik tekenen, lezen en spelletjes doen. En ik krijg nog een warme maaltijd toe. In mijn alfabet van A tot Z zijn we gekomen bij de letter N. Ditmaal een liedje van Tante Dees, waar spelletjes spelen een onderwerp in is. Mens erger je niet, Pim Pampet, wie kent ze nog? Sjaan is een travestiet die intimiteit zoekt en vindt bij haar geliefde Marokkaanse lover. Het liedje heet Niet ouwe betten, ga maar Pim Pampetten. Een hele chique dame, die voelde zich alleen. Ze lapte daar haar ramen, keek eens om haar heen. Er liepen genoeg heren, dwarrelend om haar heen. Ze wilde wat proberen, spontaan viel toen haar zin. Niet ouwe betten, ga maar Pim Pampetten. Niet ouwe betten, weet nu maar niet meer. Ga eens genieten, mens erger je niet. Schelden en vloeken, het doet me toch geen zeer. Een heer was heel galant en raapte het vod op. Pakte toen haar hand, dat vond zij een genot. Toen volgde een gesprek, heel zinnig was het niet. Hij stonk ook uit zijn bek, dit was de ware niet. Niet ouwe betten, ga maar Pim Pampetten. Niet ouwe betten, weet nu maar niet meer. Ga eens genieten, het mens erger je niet. Schelden en vloeken, het doet me toch geen zeer. Dan maar wat tuinieren in de volkstuin. Ze kon al rentenieren en werd al redelijk bruin. Een man hielp haar met spitten, het was een echte heer. Begon aan haar te klitten, ook die wou ze niet meer. Niet ouwe betten, ga maar Pim Pampetten. Niet ouwe betten, weet nu maar niet meer. Ga eens genieten, mens erger je niet. Schelden en vloeken,
het doet me toch geen zeer. Sjaan is nu heel voldaan, ze is nu heel tevreden. Ze heeft een Marokkaan, daar doet ze het nu mee. Hij kan haar nog wat leren en houdt van wat hij ziet. In bed heel goed presteren, want Sjaan is travestiet. Niet ouwe betten, ga maar pimpampetten. Niet ouwe betten, fit nu maar niet meer. Ga eens genieten, mens, erger je niet. Schelden en vloeken, het doet me toch geen zeer. Het is vandaag donderdag 27 januari 2022. Ik heb zometeen een afspraak met de ergotherapeut, videochat. En vanmiddag met de maatschappelijk werkster, weer videochat. Vanmiddag komt Soekie langs om zich op te maken voor de karaokeavond in Riviera. Want het mag weer, gelukkig gaat de horeca weer open. Het is weer tijd voor een filmpje. Ditmaal is het een filmpje over een opa. Tijdens de periode dat Mark en ik de Draaikonten podcast deden, deed Mark al vaak liedjes als zijn alter ego, de Roze Opa. Die hoor je hier ook op de achtergrond. De letter O. Het liedje heet De Opa Polka. Hilarische beelden van YouTube. Veel plezier en graag liken. Dan komt er morgen of overmorgen weer een nieuwe post al hier. En als je even kan, kom naar Riviera, Rijnstraat 11 voor een potje karaoke. Hoi! Dit is de Opa Polka, één potje per keer. Daar komt hij in zijn trojka, zijn hele lijf doet zeer. Hij heeft het op zijn heupen en vliegt zacht op en neer. Al moet hij verder kruipen en kan hij haast niet meer. Al moet hij verder kruipen en kan hij haast niet meer. Mijn opa houdt van dansen, het liefste wel heel de dag. Met meiden loopt hij te chansen, maar die klagen nooit, want het mag. Op parties en op concerten, al is het hip-hop, house of rock. Daar danst hij, loopt hij te flirten, blaadje groen versus oude bok. Dit is de Opa Polka, één potje per keer. Daar komt hij in zijn trojka, zijn hele lijf doet zeer. Hij heeft het op zijn heupen en wiegt zacht op en neer. Al moet hij verder kruipen en kan hij haast niet meer. Al moet ik verder kruipen en kan ik haast niet meer. Mijn opa houdt van dansen, soms in een broek, kilt of damesrok. Hij grijpt echt alle kansen en zwaait als een dolle oude bok. Hij huppelt als een kippie, zonder kop en zonder goed verstand. Hij waggelt, stoont als een hippie, wat onhandig, et très méchant. Dit is de Opa Polka, één potje per keer. Daar komt hij in zijn trojka, zijn hele lijf doet zeer. Hij heeft het op zijn heupen en wiegt zacht op en neer. Al moet hij verder kruipen en kan hij haast niet meer. Al moet hij verder kruipen en kan hij haast niet meer. Het is zaterdagochtend 29 januari 2022. Om 10 uur heb ik met Frederik afgesproken om te gaan fietsen. Ik moet nog veel oefenen op mijn driewieler om wat zekerder te worden in het verkeer. Gisteren niks gepost, dus hoogste tijd om verder te gaan met de Tante D's alfabet A tot en met Z. We zijn bijna bij de letter Q. Dat was een uitdaging, maar ik heb een lied gemaakt. Dat post ik morgen of overmorgen. Vandaag is de P aan de beurt met het lied Pokkendieet.
dat ik net als hij lacht, zij huilt in de jaren 80 heb geschreven toen ik on the road was om mijn posters, vlaggen, buttons en ansichtkaarten aan de man te brengen. Ik reed eerst in een Diana bestel en later in een Volkswagenbus het hele land door en onderweg maar zingen en liedjes verzinnen. Zo kwamen deze tot stand. De uitvoering was halverwege de jaren 90 in de uitzending van Christine van der Horst, Nachtsuite. Later zijn we met Lellebel ook een keer in de uitzending geweest, met toen onder andere Miss Sugi Larry, de Ellie Girls, Miss Teddy, Miss Safira en ondergetekende. Ik zong toen samen met Babette Lafayette, een van de bardames bij Café Lellebel toentertijd. Veel plezier met deze oude meuk. En graag liken en opmerkingen. Pokkendieet van Babette Lafayette en Desiree. Zij heeft zo de pest aan het pokkendieet. Aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest. Zij heeft zo de pest aan het pokkendieet. Aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest, ja, ik heb zo de pest aan het pokkendieet. Al wat je krijgt is een appel voor de dorst. En nooit zo'n fijne vette leverworst. Ik heb zo met mezelf te doen. Ik vind mezelf een kanjer van een oen. Ik doe ook niet meer mee aan seks. Ik heb een echt dikkertjescomplex, want ik heb zo de pest. Babette heeft zo de pest aan het pokkendieet. Aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest. Zij heeft zo de pest aan het pokkendieet. Aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest, ja, ik heb zo de pest aan het pokkendieet. Je wordt constant door de media bestookt dat je te veel eet en dat je te veel rookt. Het is zo slecht voor je longen, lever, hart. Er wordt gezegd dat je het noodlot hart, dat zuist door je hoofd, beet na beet. Maar ik heb zo de pest aan het pokkendieet, want ik heb zo de pest. Zij heeft zo de pest aan het pokkendieet. Aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest. Zij heeft zo de pest aan het pokkendieet. Aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest, ja, ik heb zo de pest aan het pokkendieet. Ik beul me af, steeds meer en meer. Wie mooi wil zijn, heeft veel hartzeer. Lijden en lijnen, afzien, verdriet. Dit is geen leven, dit wil ik niet. Ik kap ermee en ik vind weer pret. Niet alleen eten, maar ook in bed. Want ik heb zo de pest. Zij heeft zo de pest aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest. Zij heeft zo de pest aan het pokkendieet. Aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest, ja, ik heb zo de pest aan het pokkendieet. We hebben zo de pest aan het pokkendieet. Aan het pokkendieet. Aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest aan het pokkendieet. Aan het pokkendieet. Ik heb zo de pest, ja, ik heb zo de pest aan het pokkendieet. We hebben zo de pest aan het pokkendieet. Gisteren ben ik door Lex geïnviteerd op een avondje Alonso in Purmerend. Het was reuze gezellig en het optreden van Tom, de huiszanger, was hartverwarmend. Zo mooi als hij Il Mondo in het Italiaans zong. Bijzonder mens. Vanmiddag naar Mark om eindelijk te kijken wat er met het Transgender Museum gaat gebeuren. Gaan we door? Hoe gaan we door? Etc. De nieuwe bestuursleden, Vera, Marcia, Karen en Melanie, staan te popelen om te beginnen. Er is zelfs al een vraag voor een expositie tijdens de Regenboogweek in Zaandam. Vandaag is er weer tijd om een nieuwe letter te behandelen, dat is de letter Q. Er werd al eerder beweerd door ene Miss Baxel dat daar geen lied mee te maken is. Nou, ik zal je zeggen, het was moeilijk, maar het is me toch gelukt. Dus hierbij een gloednieuwe Onkel Dippy song over, ja, de quarantaine. Ja, ga er maar eens goed voor zitten. Een lied met een boodschap, protest zo je wilt. En morgen of overmorgen weer een normale letter, de R van rrrr.
zoals Cor Nauwers dat altijd zegt. Het liefst zouden we feesten, ver tot na middernacht. Dat vinden nu de meesten, de leut werd omgebracht. Gedwongen zijn we binnen, we zijn helaas besmet. De kat op schoot aan het spinnen, alleen op bed met een sigaret. Quarantaine, quarantaine, quarantaine. Voor mij mag dit boek nu dicht, verkeerde scène. Quarantaine, quarantaine, quarantaine. Laat de regels liever los, financieel zijn wij de klos. Likt het anker, trossen los, geen quarantaine. De wetten zullen floppen, geen mens houdt zich eraan. We willen liever shoppen, de economie gaat naar de maan. We willen zingen, dansen, we zijn de lockdown beu. Geef onze jeugd weer kansen, corona vaarwel, adieu. Quarantaine, quarantaine, quarantaine. Voor mij mag dit boek nu dicht, verkeerde scène. Quarantaine, quarantaine, quarantaine. Laat de regels liever los, financieel zijn wij de klos. Ligt het anker, trossen los, geen quarantaine. En wat er zal gebeuren als dit nog veel langer duurt. De overheid blijft zeuren, zo verzuurd. Quarantaine, quarantaine, quarantaine. Voor mij mag dit boek nu dicht, verkeerde scène. Quarantaine, quarantaine, quarantaine. Laat de regels liever los, financieel zijn wij de klos. Ligt het anker, trossen los, geen quarantaine. Quarantaine, quarantaine, quarantaine. Voor mij mag dit boek nu dicht, verkeerde scène. Quarantaine, quarantaine, quarantaine. Laat de regels liever los, financieel zijn wij de klos. Ligt het anker, trossen los, geen quarantaine. Quarantaine, quarantaine, quarantaine. Voor mij mag dit boek nu dicht, verkeerde scène. Het is alweer februari. Over 2 weken kunnen we onze geliefden verrassen met een Valentine surprise. Ik ben gisteren lekker naar het zwembad geweest in Noord voor de wekelijkse hydrotherapie. Dat is heerlijk en lekker extra verwarmd water. Ik ben nog steeds niet helemaal de oude Hans, maar ik doe er toch alles aan om minimaal 80% te halen. Maar niet getreurd en niet gezeurd en zeker niet bij de pakken neer gaan zitten. Het is tijd om de letter R te publiceren. In de jaren 80 werkte ik in Eindhoven in een recordstore, annex Jeans Store, Rambam geheten, tegenover de welbekende Sint-Catharinakerk, midden in de binnenstad. De winkel bestaat nog steeds, maar er worden geen geluidsdragers meer verkocht, alleen kleding. Het was grappig toen de cursusbegeleider Co van der Broek mij erop aansprak, vanwege mijn curriculum vitae cursus. Hij kwam ook uit Eindhoven en kende deze zaak goed, was er toen ook vaste klant. Toeval bestaat kennelijk niet. Ik heb er een aantal jaren geleden een lied over geschreven, niet over de winkel, maar om mijn gewoonte vaak te diep in het glaasje te kijken, als ik bij de lallerbal aan de bar hing. En dan, ja, dan gaat er wel eens iets mis, nietwaar? Veel plezier met het lied van de letter R en dan gaan we morgen of overmorgen weer verder met de letter S.
vanmorgen opstond met mijn ogen half dicht. Het scheelde niet veel, ik had mijn heup zo wat ontwricht. Want de schoenen van vannacht lagen zomaar op de grond. Ik struikelde erover en viel zomaar op mijn kont. Rambam, ik was helemaal lam. Veel te veel vieux, ik weet niet wat me overkwam. Rambam, slechte pics op Instagram. Mijn haar zat in de war, het leek zo net een hanekam. De slijter op de hoek, bracht ik daarna een bezoek. Ik had een beetje nadorst, dat lijkt toch gesneden koek. Ik liet nog op mijn sloffen, mijn pyjama nog steeds aan. Maar mijn broek was ik vergeten bij het van huis naar buiten gaan. Rambam, ik was helemaal lam. Veel te veel vieux, ik weet niet wat me overkwam. Rambam, slechte pics op Instagram. Mijn haar zat in de war, het leek zo net een hanekam. Een grote fles met cola en een hele liter jeu. De mensen bleven lachen, dat was wel een beetje sneu. Bij de voordeur aangekomen, hele sleutels zijn gejat. Maar ik was gewoon vergeten dat ik ze binnen liggen had. Rambam, ik was helemaal lam. Veel te veel jeu, ik weet niet wat me overkwam. Rambam, slechte pics op Instagram. Mijn haar zat in de war, het leek zo net een hanekam. Rambam, ik was helemaal lam. Veel te veel vieux, ik weet niet wat me overkwam. Rambam, slechte pics op Instagram. Mijn haar zat in de war, het leek zo net een hanekam. Rambam, ik was helemaal lam.